welcome. Stier mensen. It is the month of Augustus. In the month of Augustus is a positive month for jullie Stier mensen. Je 10e huis van werk en career en je 11e huis samen vroegen van geld is goed, okay? The 11th house is the house van groups van mensen, okay? So some sort of a group connection kan ook uitbetalen van iets. Dat komt best wel goed. Dus je 2 positive huizen in de maand van augustus is je huis van career en je huis van groep samenwerken, oké? Nieuwe liefde komt binnen. Dus als je bent open voor nieuwe liefde, it is here. In de eerste week heb je mee te maken met een vrouw. Een vrouw. This vrouw is a vijand. Okay? Het kan dat jullie Taurus worden vijand tegen een Leo. Sommige van jullie stiermensen, jullie stierman kunt best wel some sort of a rechtszaak tegen a ram. Some sort of a oneerlijkheid. Misschien deze persoon, but it is so, it says jullie stiermensen zit na te denken, omdat het is in de eerste huis. De eerste huis is over jezelf. Je zit na te denken en je recognize en je komt achter dat een ram sprak de waarheid niet. Een ram heeft iets gedaan dat was niet door de bocht en je gaat die aanpakken. Dan zien wij in de tweede huis. De tweede huis is goed. 10 van Pentacles. Some sort of a problematic situatie komt op. Ik zie dat een waterman wordt je grootste vijand. Maar voor jullie stiermensen is zo, het says, weet je wat? Ja, we zien het wel. Oké. Misschien dit is je ex. En daar is problematic situatie. Nou, in de derde huis, goed nieuws. Als je hebt een ondernemer, online zaken, dat is wel positief. In de vierde huis, positive energy met u en je familie. Heel veel succes. Het is zo, het says, ja, dit moeilijk met je familie. This is over. Heel veel liefde dat je familie ga je geven. Heel veel problematic situatie dat je had met je familie wordt opgelost. Je female vijand kan een Leo of een Steenbok. Oké? Je krijgt een female vijand is een Leo of een Steenbok. Nieuw hoop voor liefde komt binnen in de 6th house. De 6th house is het dagelijkse leven. Kom je tegen een nieuwe liefde. Tower moment voor een legal rechtszaak. Een rechtszaak dat sommige van jullie stier hadden. Een rechtszaak. Deze rechtszaak een rechtszaak met een waterman persoon. Een tower moment. Dus misschien er is geen win in deze rechtszaak. Geen goed outcomes, maar toch een afgelopen punt. Hier zien wij de geheim van de Scorpion man. Als je bent in een relatie met een Scorpion man is je vader, Scorpion man is je boss, supervisor. Daar is some sort of een geheim van deze man dat komt boven water in de maand van augustus. Dat ga je burdens, je problemen wegzetten vanwege doordat de moeilijkheid dat deze Scorpion man heeft voor jou gecreëerd, aan eind komt hier hoop. Goed nieuws, je gaat vooruit gaan in het leven door some sort of een geheim dat is boven water gekomen. Een geheim wat een weeskal heeft gecreëerd. Door dit geheim laat je even vrij van de situatie. Ik zie dat jullie stier gaan een excuses aanboden aan iemand. In je huis van career, sommige van jullie besloten weg te lopen van je positie, je career, omdat je hebt een beter offer gekregen. Dit gaat je veel beter betaald, oké? Deze offer gaat je veel financial stability, veel geld. Dit is veel beter.
some sort of a problematic situatie met een erfenis voor sommigen van jullie wordt uitbetaald, oké? A Scorpion man van je work, as you had some sort of a rechtszaak surrounding work, of a Scorpion man je had betalen Scorpion man om some sort of a work te doen, reparatie te doen. Deze man kunnen best wel some sort of a schade aanbrengen en moet terugbetalen. Als je vader is een Scorpion en je vader wordt overlijden, komt je erfenis vrij nou, oké? Of komt iets vrij nou voor jou. Je krijgt een nieuw start. This is zeer positief. Vanwege dat een issue, een karmatic issue dat je had, je had echt een karmatic issue gehad. En this karmatic issue have mee te maken met some sort of a legal rechtszaken, betroffen oneerlijkheid, papier, dat soort van situatie. Ik zie dat een advocaat kan je hier helpen om uit deze problemen op te komen, oké? Omdat het is een situatie waar deze issue of problemen, want je ziet, je kijkt eens even alles wat je hebt verloren in het verleden en ze kijken eens, dit is wat ik heb allemaal verloren. Moet je goed kijken. Ik word opgelicht, alle deze geld. Dus stiermensen, als je wordt opgelicht in het verleden, heleboel dingen hebben mee te maken met bezetting. Iemand likt je op voor een heleboel geld. Je huis wordt leeg geplunderd. Je scheiding is door, maar je had het geld niet gekregen. Dat soort van dingen. Het wordt uitbetaald, oké? Directe komt keihard op een ram, lier of boodschappenman. Het is zoiets als jullie stiermensen, as there was some sort of a conflict surrounding a man. Deze man probeert om de conflicts weg te sluizen. It's as if deze person deed iets en wil gewoon, maar de rechter gaat deze person pakken, omdat jullie stier gaat samen met de rechter of zo om deze man echt op te pakken. Of deze person. Vanwege door dat een boodschappenman of ik heb een boodschapper of ram. En dit is wat ik zei tegen jullie. Als je kijkt in een gevangenis, daar is meer ramli of boodschapper mensen. Vanwege doordat die hebben de vuurenergie. En die maakt snel beslissing. En meestal is over snel vast geld, oké, maken. Je vijand, je hebt een vijand. Oké, deze vijand staat in je tweede huis. Je tweede huis is een huis van geld. Iemand zit te blokken van geld wat je moet krijgen. Of geld dat hadden uitbetalen of moeten uitbetalen. Iemand had de geld geblokt. Oké, je grootste vijand. Maar dit situatie wordt best wel opgelost. Dus dit is een situatie. Ik ken een waterman person. Het is in de huis van de Stier. Dus jullie Stier have a problematic situatie met geld. Wat je moet either uitbetalen of terugkrijgen. Maar je hebt nou problemen met een waterman. Ik kan een waterman zijn, maar ik kan ook bank financial institution blokkeer, freeze je account. Oké, dat kan ook voor jullie Stier. In de derde huis is een positive news. Als je had some sort of ondernemer online ondernemen, dit is zeer positief, omdat multiple mensen gaat best wel je ondernemen of je product online even vinden. Dit is best wel goed.
allerlei deuren, kansen voor online gaat best wel open voor jou. Iemand kan best wel een uitnodiging gaan sturen aan jullie om iets samen te doen met some sort of an online endeavor. Ja? In the house of family, a zeer positive situatie. A cycle is now over. There was some sort of a problematic situatie in the family. It is now over. As je had relatieproblemen met je partner, oplossen. Ik zie dat deze persoon gaat aan jou verstralen heel veel liefde. Oké? Dus dat is good. Als we bekijken de energy in de vijfde huis. Sommige van jullie, als Stenbock wordt je grootste vijand. Of jij wordt de grootste vijand tegen een Leo. Some sort of samen netwerken, vriendschappen, komt tot een eind. Oké? Omdat je komt achter dat een Stenbock is je grootste vijand. In de 6 huis, nieuwe liefde komt binnen. Heel veel van jullie had geholpen, gebidden. Gehoopt voor een nieuwe liefde. Ik zie samenleven als jullie wonen apart en jullie was op zoek naar ergens een nieuwe huis, een nieuwe plaats. Of je partner gaat je even vragen om samen met ze te gaan wonen en dit is best wel goed. Dan zien wij de energie van some sort of a rechtszaak. Some sort of a aantrek. Een rechtszaak met een situatie. A tower moment. Okay, en dit beoordelen over een weegschaal. Jullie stier en een weegschaal. Of jullie stier en een weegschaal of iets. Oké, ik ken een weegschaal. Ik ken een steenbok. Ik ken een ram. Ram, weegschaal, steenbok of een crave. A tower moment voor deze persoon. Als is een weegschaal. Geen geluk van deze weegschaal aan een rechtszaak samen met jullie. Ik ken een rechtszaak, maar ik ken ook een conflict van mening. Conflicts van mening, oké? Dus, de geheim van een kreefman komt tot een einde. De geheim van een man komt tot een einde. Een man had een heleboel geheim. En deze geheim creëert problemen voor jullie stier. En het einde is hier. Omdat het eind komt voor deze man. Ik ken een man of een vrouw dat creëert some sort of obstacles voor jou. En het eind is hier voor deze persoon. Oké? Een positieve start voor jullie in de 9 huizen. De geheim is nou uit over boodschappen en oviosus. Ik ken boodschappen of oviosus omdat de 9 huis is de huis van geluk. En in de 9 huis je krijgt geluk omdat iets dat was verschuiven. Mensen recognize wat de boodschappen en de oviosus heeft gedaan. Oké, en doordat krijg je some sort of een vrijstelling van een issue en een probleem. Dus dat is best wel goed. Dus je geluk is over de geheim van iemand anders. Dat is boven water gekomen. Help jou om geluk te brengen in je leven. De energie van de 10e huis. De energie van de 10e huis is dat positieve communicatie komt. En het is de opleving. Dus positieve communicatie is dat some emotional imbalance dat je hebt gedragen voor jaren. Omdat het heeft iets mee te maken met een lang problematieke situatie dat was uitgehaald voor heel lange tijd. Communicatie komt en dat is zeer positief. Omdat dit is een situatie waar iets wat moeten uitbetalen, iets wat moeten opgegeven, iets je komt achter dat mensen vol gebruiken je ideeën of dat soort dingen. Zoals is een groot uitbetalen, omdat ik ken dat jij gaat je kleine ondernemer verkopen en dan ga je verder of je gaat samen gaan invoeren je ondernemer met een andere. En dan dat lever je op heel veel. Een vis, crave of scorpion
moet een heleboel geld uitbetalen aan u. Mensen gaat, dit kan een oude medewerker of een oude werkgever. Het kan een aannemer. Moet je veel geld betalen of uitbetalen. Want mensen is nou van op de hoogte en recognize dat een oude werkgever have some sort of onrecht bij jou uitgebracht. En hier, deze oude werknemer, moet je best wel een schadevergoeding gaan betalen. Oké? Het is in de 11 house. En de 11 house is over een groep van mensen dat kunnen collaboreren om iets te doen. Het is een karmatic situatie, omdat we zien richting de karma. En ik zie dat een advocaat komt jou om te helpen, omdat een advocaat gaat een terugblik op een situatie, even bekijken wat mens heeft gedaan. Oké? Omdat een heleboel mensen is niet van op de hoogte dat je werkgever. En dit is iets dat moet aanpakken. Omdat werkgever krijgen soms heel veel steunen tegen werknemer. Maar deze werkgever is te ver gegaan. Oké? Als jij als een werkgever kan samen met de werknemer even in iemand anders huis op zoek naar iets om iemands reputation te beschadigen, dan ben je gewoon een criminal. Je bent geen werkgever. Je bent gewoon een criminal aan een criminal dingen zit te doen. Oké? Als jij als een werkgever kan iemand data en informatie verschijnen aan iemand anders en collaboreren met mensen, oude werkgever of toekomstig werkgever om te creëren chaos voor een werknemer, dat is gewoon een criminal offense. Ik weet niet als mensen weten waar de lijn ligt bij bepaalde dingen. En er is zoveel werkgever dat komt en krijgt het weg van de wet om dingen bij werknemers uit te halen. En dit is onterecht. Oké? Dit is een situatie dat is onterecht. Want deze werkgever is toevallig in iemand huis is gegaan. Toen de persoon zegt, luister nou, mijn huis was ingebroken, bla bla bla. Die was al. You see, je weet niet de dingen dat mensen doen om gewoon een rechtszaak te winnen. Oké? Deze persoon ging bij de werknemer computer en huis en zette spyware om alles om te zien aan de werkgever. En het was niet de computer van de zaak. Het was de computer van de werknemer. De private computer in de werknemerhuis. Er zijn dingen dat gebeurt. Dat mens en de rechter. En dit is wat ik snap niet. Want ik zie zoveel van deze dingen doen. De laatste dingen wat ik zag. Een werknemer heeft een bedrijfsauto wordt opgepakt voor drunk riding. De auto was genomen voor de nacht. En deze werkgever, oké, en ik snap het helemaal niet. Falsify. De aantekening aan de contract. Omdat je ziet dat was een contract. Het was ongebonden. Oké, de contract was ongebonden. Dan, wanneer we zien de datum dat het contract was niet goed, die hebben een nieuw contract gemaakt en getekende contract. Oké, en de meest criminal offense van deze werknemer, mensen hebben het goed voor elkaar. Oké, omdat ik snap het niet. En ik zit er om na te denken. We gaf op
Zoveel fouten wat deze person. Ten eerste, als je rijdt met alcohol. Je bent een alcoholist. Je wordt opgepakt bij de politie. Het kan even teruggegeven. Dat is één goede regel om iemand om te slagen worden. Oké? Je falsified documentatie en zet je een aantekening daarop. En nakken. Maar wat? Oh? De rechter, oh, de contract was toch getekend. Bekijk de aantekening aan de contract. It was illegal door iemand anders. Dat was niet de CEO tekenen op de contract. De vrouw op de contract zelf getekend. En dat is fout. Want zij is geen eigenaar. Ze heeft geen aandeel in het bedrijf. Maar ja, 50%. Je moet een boete van 50% van de salaris kan geven. Ik heb dingen meegemaakt. Ik zie dingen dat ik denk, hoe in God's naam. Oké, dames en heren. We leven in een onterecht wereld. Oké, dus die vrouw is met alcohol, politie heeft haar opgepikt. Ze heeft de contract, haar tekenen in plaats van de CEO tekenen. Maar toch, laatste dames en heren. Ik ben in de accountancy world voor zo lang. Dat van de dag van papers on the software. Oké. En je kan zien aantekenen wanneer het is gefalsificeerd. Daarom hebben ze nou digital aanteken. Oké? En dat de rechter gaat dat laten doorlopen. Omdat de contract, ja, de contract was betekend, maar kijk aan de geteken, de aantekening van de contract. Omdat het was illegal dan, de person, één person dat hebben links aan, kan niet schrijven als één person dat hebben rechts aan. Oh my God. Maar, dames en heren, er is heel veel onterecht bij werkgever. Dat is gebeurd. En ik vind dat de overheid moet hier even bekijken. Oké? Heel veel mensen is in de ziekenwet. Omdat deze ontrek. En daar is niemand om de mensen te helpen. En de mensen kunnen zitten daarover te praten. Maar als je hebt geen hulp, dan een situatie wordt niet opgelost. En mensen worden zikker en zikker en zikker. Oké, het is de grace van God. Ik zie dingen dat ik denk, oh, in Gods naam. Nou, ik snap het niet. Ik snap het niet dat je gaf op bepaalde dingen. En je vertelt dat de contract, de person at the contract, je kan kijken, die aantekenen van de contract, oké? Daarom hebben ze digital contract. Toen ik begin met accountancy is daar geen software. Dus wij moeten door papier gaan en even voor gelijk contract aantekenen. En je ziet dat deze person who tekent deze kant is hetzelfde person dat tekent deze kant. Maar toch. Die contract was getekend en 50% boete. Weet je, serious? Het is een oneerlijke wereld, dames en heren. Maar, Stier, je komt hier door. En dat is de meest positieve dingen. En heel veel van jullie dat hebben conflicts van mening met je werkgever. Je komt hier door. Ik vind het jammer. Ik vind het jammer. En ik denk dat één ding dat ik vind jammer in mijn leven is dat ik word nooit een advocaat. Ik heb nooit een advocaat geworden. Want deze dingen zal echt niet door de vingers gaan. Snap je? En ik denk dat als je bekijkt die financial world, de administratie world en dat soort van ding. De dingen dat ging door de bug, door de vingers. Hoe mensen worden groot ontslagen krijgen. En dan je vraagt even, ja, dat kan toch niet, omdat dit, dat. Waar is de rente van mijn hypotheek? Waar is de dingen? En je krijgt, bam, dit is het. Zo werkt het niet. De mensen, de bevolking in een land, betaalt de kosten voor de land. Door belasting. Dus de bevolking moet wel een uitlaten point of help krijgen om bepaalde situatie op te lossen. Oké? En
There's zoveel mensen dat eind op in de ziekenwet. Dat is heel goed, heel verstandig voor te werken. Maar krijg niet de kans van wegens één ding en niemand willen luisteren omdat deze hebben te maken. En het wordt nooit opgelost. En mensen worden zo frustrated. En sommige mensen is niet sterk. Weet je? Zoals ik ben een pitbull. Zoals jullie Stier. Oké? Omdat ik ga even zien de onterecht. En ik vind dat mensen met meer innerlijke kracht en weten wat is de groundwet. De groundwet moet je weten als een mens. Oké? En dat zal je best wel helpen. Zo, je tiende huis van career and work is good. Helfte huis, samenwerken met groepen mensen brengt je financial stability. Je vijand is wat met mensen in je huis van geld. En je female vijand is een steenbok en een Leo. Oké? Dus wees voorzichtig. Nou, er is heel veel verandering, maar het is positieve verandering. We zien de deur naar spirit en dus is 32, dat is 5, dat is over verandering in de eerste week. Verandering aan einde met je female vijand, een einde met een ram, een einde omdat informatie is naar boven water gekomen. Mensen beginnen de feiten en de waarheid te zien. De energie van de moon. Iets komt boven water. Mensen recognize iets over heleboel geld. Misschien het is je man. Misschien het is een conflict van mening tussen u en een waterman. En dan zien wij de energie van nieuwe liefde komt binnen. Dus is best wel goed. Het is zoiets als je bent illuminate. Als je bent op zoek naar liefde. Dan zien we in de energie van de career veel mensen recognize. Hey, deze persoon heeft een goed idee. We kunnen deze persoon on board nemen. Oké? The journey in de derde week betekent dat je gaat vooruit gaan. Sommige van jullie kunnen een nieuw ondernemen of een nieuw werk gaan beginnen. Soms soort een nieuw offer komt waar de derde week neemt je het en je gaat even rechten. De vierde week is zeer positief. Hier heb je de situatie met family. Okay, there was some sort of a problematic situation with family. Dit komt tot een einde. This is a positive alignment of energy. Geniet hiervan, dames en heren. It is a positive month. The tower moment is in the house van de weeskal. Problematic situatie dat de weeskal heeft gecreëerd. Mensen nou zien de waarheid over een weeskal. Maar pas op je huis, je tweede huis van geld en je vriendenhuis, omdat steenbok is je grootste vijand, oké? Emotional situatie, you move forward, some sort of a new offer komt van a Pisces, Cancer, Scorpion person, name it. Ik zie dat sommige van jullie willen een nieuw start in de liefde. En je wil nou een nieuwe direction, een nieuwe richting. Ik zie dat een tweeling. De rechter komt op aan een tweeling. Moeilijkheid voor een tweelingman. Die heeft iets achtergekomen wat een tweelingman heeft gedaan. Iets surrounding heel veel geld. Dat de tweelingman kunnen best wel van iemand het genomen. Iemand zaak. Het komt op. Dus het is een positive maand voor jullie. There's transition. There is movement. De energie van de moon illuminate iets. En dit gaat jullie helpen. Namaste. Tot volgende keer.